Ik weet niet waarom, maar meestal als ik in de voormiddag iets neem, of rond de middag van koekjes of van zoet of wat dan ook, dan weet ik dat de rest van mijn dag veel moeilijker wordt. En dat is ook precies wat er vandaag is gebeurd. Dan is het eigenlijk misgaan. Of ja, daarna eigenlijk gewoon doorheen de dag. Ik heb 5 Oreo's op, 10 van die speculaaskoekjes en nog 3 van die wafels die dat je er net zag. Maar ja, kijk, ik ben niet boos op mezelf of zo. Dat is mijn vallen en opstaan. Dat was mijn roken hetzelfde. Dat was ook steeds vallen en opstaan, jarenlang. En uiteindelijk, nu ben ik er al jaren vanaf en ik denk er totaal niet meer aan. En ik weet dat dat voor voeding ook gaat komen uiteindelijk. Maar ja, het is gewoon vallen en opstaan. En er is zo een influencer, Vegilane. En waarschijnlijk zullen sommigen haar wel kennen. En zij heeft zo'n goede relatie met voeding. En ik ben daar zo jaloers op. Ja, ik kijk echt wel naar haar op en ik hoop dat dat voor mij ook ooit gaat gebeuren. Ja, ik weet dat dat gaat gebeuren, maar het mag gewoon al iets sneller komen. Maar ja, morgen nieuwe dag, nieuwe kansen.